En we zijn terug! Mijn naam is Roberto en in deze video neem ik 5 tips met je door waardoor je sneller en constanter wordt in een race. Want je kan nog wel zo snel zijn over 1 ronde, maar voor een race is het belangrijker dat je snel en vooral constant rijdt over een hele raceafstand. Laten we meteen beginnen met tip nummer 1 om sneller en constanter te rijden in F1 2021. Je ziet het vrij vaak gebeuren. In time trial kun je supertijden neerzetten en rij je de ene na de andere snelle ronde. Maar dan tijdens de race valt je pace enorm tegen en na een paar rondes zijn anderen die over 1 ronde minder snel zijn ineens sneller dan dat jij bent. Dit kan meerdere oorzaken hebben, maar de nummer 1 reden is dat je setup niet goed genoeg is voor een race. Een time trial setup is gemaakt om te vlammen over 1 ronde. In time trial rij je met een lege tank en slijten je banden ook niet. Alles in een time trial setup is gemaakt om snel te zijn over 1 ronde. En als je het goed doet, duurt een race vaak langer dan 1 ronde. Meestal langer. En daarom is het belangrijk om een goede setup te maken voor de race. Waarbij je op moet letten is dat de auto voor de hele race in balans is, je banden niet te snel slijten en dat de auto ook in balans is met een volle tank. Maar hoe maak je zo'n race setup? Dit kan op verschillende manieren. Zo kan je een race setup van het internet plukken, zoals mijn race setups of die van anderen. Vaak werkt dat wel goed en met een beetje tweaken hier en daar kan je dit aanpassen naar je eigen rijstijl. Of je kan de setup zelf opbouwen en hoe je dat precies doet gaat te lang worden om in deze video uit te leggen. En daarom heb ik een hoe maak je de beste race setup series gemaakt. In deze serie leg ik uit per onderdeel hoe setups werken en wat aanpassingen betekenen voor het rijgedrag. Ideaal voor het maken van een race setup, zodat je echt leert begrijpen wat elke functie in een setup betekent. Wil je dit bekijken? Klik dan op de link onderaan in de beschrijving of de link nu rechtsboven op je scherm. Ik heb het hiervoor al even kort benoemd en in alle eerlijkheid valt het ook onder de setup, maar toch wil ik dit nog even speciaal benoemen, want je banden in de juiste window houden voor een gehele race is zo ontzettend belangrijk. Lukt dit je niet omdat je banden te heet worden, dan ga je enorm veel tijd verliezen omdat je gewoon grip mist. Persoonlijk vind ik het fijn als de temperatuur van mijn banden tussen de 95 en 103 graden zit. Komen ze hierboven, vooral boven de 105 graden, dan ga je heel veel grip en tijd verliezen. Maar hoe doe je dit nu precies? Want dit kan ook weer op verschillende manieren en de 2 makkelijkste manieren om de temperatuur van je banden te verlagen zijn: als eerste de bandendruk verlagen. Dit doe je door de bandenspanning lager te zetten. Het is cruciaal dat je hierin de juiste balans vindt, want rij je met de hogere bandenspanning dan ben je over het algemeen iets sneller, alleen raken je banden sneller oververhit. Verlaag je de bandenspanning, dan blijven je banden in een betere window, maar verlaag je de bandenspanning te veel, dan kan de auto erg lui aanvoelen tijdens het insturen en daarom is het belangrijk om de juiste balans te vinden tussen temperatuur en bandenspanning. De tweede manier hoe je de temperatuur kan verlagen is door met iets minder vleugel te gaan rijden. Door met iets minder vleugel te rijden verlaag je de downforce en door met iets minder downforce te rijden verlaag je daarmee de druk op je banden. Dit betekent dat de banden iets minder heet worden en daarom ook in een betere window blijven. Ook hiermee is het weer belangrijk om de juiste balans te vinden, want ga je met te weinig vleugel rijden, dan heb je te weinig downforce, waardoor je extra moet insturen en ook weer meer van je banden vraagt. Daarom als je de vleugel gaat verlagen, doe dit er maximaal met 2 kliks. Vaak is 1 klik al meer dan genoeg en merk je al verschil in je bandentemperatuur. Wat je ook kan doen tijdens een race is met 1 klik minder voorvleugel rijden op de softband en wanneer je naar de medium of harde band gaat, je voorvleugel met 1 klik verhogen. Dit kan je doen omdat de softband het meest gevoelig is voor hogere temperaturen. Dus worden de softbanden vaak iets te warm, dan kan je ervan uitgaan dat de hardere banden beter blijven qua temperatuur. En dan heb je nog een derde manier waarin je je banden in een betere window kan houden, maar ook belangrijk is voor een race in het algemeen en dat is jouw eigen rijstijl. Voordat we naar tip nummer 3 gaan, wil ik je vragen of je de video een duimpje omhoog wil geven als deze tips je hebben geholpen en om te abonneren op mijn kanaal als je dat nog niet hebt gedaan. En dan gaan we nu door naar tip nummer 3, jouw eigen rijstijl. Mijn derde tip om sneller te worden in de race is om je rijstijl iets aan te passen ten opzichte van een time trial rondje. In time trial wil je zo snel mogelijk je ronde afmaken en vol op de limiet rijden. Maak je een foutje in spinje, maakt niks uit, op start drukken en we gaan weer opnieuw. In een race wil je nog steeds zo snel mogelijk zijn, maar wel een beetje marge overlaten. Niet elke ronde op de limiet rijden, want dan is een foutje zo gemaakt. Daarom is het belangrijk om te leren om constant snel te rijden zonder op de limiet te rijden. En er zullen vast meerdere manieren zijn om dit te oefenen, maar zelf oefen ik dit in time trial. Heb ik een race op donderdag, dan probeer ik vaak op dinsdag en woensdag mijn limiet te vinden op een circuit. En op deze dagen probeer ik echt zoveel mogelijk eruit te halen wat erin zit, om te weten hoe ik de bochten zo snel mogelijk kan nemen. Want mijn idee hierbij is dat als ik steeds sneller word, dat ik makkelijker een kleine marge kan laten liggen om constant snel te worden. Rijd ik op dinsdag bijvoorbeeld een 1.10.2,
als mijn snelste tijd en als ik op woensdag oefen een 1:10.0, dan ben ik in een dag nog 0,2 seconden sneller geworden. Dat is logisch. En doordat ik nu een 1:10.0 kan rijden, wordt het ook een stuk makkelijker om elke ronde een 1:10.2 te rijden zonder op de limiet te rijden. Dus door dat hou ik mijn marge over elke ronde door niet op de limiet te rijden en kan ik nog steeds elke ronde makkelijk een 1:10.2 rijden. Zo weet ik precies hoe ik de bochten moet aanvliegen zonder op de limiet te rijden en dan toch vrij snel te zijn. Daarnaast hou je door het marge over te houden ook over het algemeen je banden in de juiste window, waardoor je niet te veel vraagt van je banden en hierdoor ook snelle, constante pace kan blijven rijden. Zelf e-sporters houden elke ronde wat marge over, omdat als zij elke ronde volle bak gaan rijden, zij de banden te veel laten oververhitten. En de laatste reden waarom ik aanraad om niet op de limiet te rijden, dat zijn track warnings. Toevallig heb ik laatst 2 races gehad waarin ik niet goed was voorbereid en veel posities heb verloren door tijdstraffen. Heb je een baan goed onder controle en ben je snel zonder op de limiet te rijden, dan kun je vaak ook rijden zonder tijdstraffen en hier pak je aan het einde van de race enorm veel winst mee. Tip nummer 4, de juiste keuzes maken en geduld te hebben. En dit is er één die ik persoonlijk lastig vind, maar merk dat ik steeds beter in word. De juiste keuzes maken tijdens een race. Je rijdt bijvoorbeeld achter iemand aan en je bent veel sneller. Natuurlijk wil je zo snel mogelijk voorbij en een divebom van 100 meter is zeer verleidelijk. Maar hoe vaak zal dit nou uiteindelijk goed gaan? En ik kan je nu al vertellen, niet vaak. Waarschijnlijk spin je zelf of beschadig je eigen auto of die van een ander. De keer dat het goed gaat is het erg gaaf, maar over het algemeen is er niet de risicowaarde die je gaat nemen. Helemaal niet met een DRS-zone die al komt na een paar bochten. Dus wacht rustig tot het DRS-moment, zet je ERS aan en vlieg er zo zonder enige problemen voorbij. Dit is één voorbeeld, maar ook het omgekeerde geldt. Wanneer iemand jou inhaalt en degene heeft een betere positie, accepteer je verlies en ga niet via alle onmogelijke manieren proberen om ernaast te blijven, want uiteindelijk verlies je hier alleen maar veel tijd mee. Dit betekent natuurlijk niet dat je niet hard en goed mag verdedigen. Natuurlijk mag dat, helemaal als je de laatste fase van een race ingaat, alleen doe het wel slim. Rij jij op 20 ronden oude mediums en achter je rijdt iemand op verse softs van 1 ronde, dan ga je dit eigenlijk nooit winnen en accepteer je verlies als je tegenstander er al naast zit of een betere positie heeft bij het ingaan van de bocht. En dan mijn laatste tip om sneller te worden in een race en dat is kies de juiste strategie. Heb jij de juiste strategie in een race, dan hoef je helemaal niet sneller zijn dan iemand anders, want met de juiste strategie kan je de race winnen of verliezen. Daarom is het belangrijk om elke race te weten wat je gaat doen en in welke situatie. Wil je weten hoe je dat doet? Klik dan op de video die nu links op je scherm verschijnt. In deze video geef ik 5 tips over hoe je de beste strategie kan bepalen voor een race. Hierin bespreek ik onder andere de bandenkeuze, under- en overcuts en hoe je zoveel mogelijk tijd kan winnen tijdens een safety car. Heeft deze video jou geholpen? Hit dan de like button en abonneer als je dit nog niet hebt gedaan voor meer F1 2021 tips en tricks. Bedankt voor het kijken.